Hi, ik ben Tom Nassing, Beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne. Even over de cijfers die Oekraïne gepubliceerd heeft, het ministerie van Defensie. Die hebben namelijk aangegeven dat ze gisteren 8 tanks van de Russen hebben vernietigd. En 11 armored vehicles, dus dat zijn infanterie-gevechtsvoertuigen. En daar is wat twijfel over, want dat is al een extreem hoog getal. 82 artilleriestukken. Nou, dat is wel heel extreem hoog, maar het past wel in het plaatje. Dus ik wil het niet uitsluiten dat het ook nog eens een keer juist is ook. Want wat de Oekraïners vooral aan het doen zijn, is op een zo goedkoop mogelijke manier zoveel mogelijk materiaal van de Russen kapot maken. Want het probleem was eigenlijk altijd dat Rusland ongelooflijk veel materiaal heeft. Goede soldaten hebben ze bijna niet meer, maar materiaal hebben ze zat. Nou, daar wordt dus keihard aan gewerkt. En dat is belangrijk, met name die artillerie, want daar zijn de Oekraïners zich op aan het concentreren. En het is nog altijd zo dat Rusland zo'n 10.000 granaten per dag afschiet. Dat was ooit in het begin van de oorlog 50.000 tot 60.000 granaten per dag. Dat is nu 10.000. En dat is zoveel minder geworden omdat Rusland minder granaten heeft, maar vooral omdat ze minder artilleriestukken hebben. Die stukken zijn of kapotgeschoten of zodanig vaak gebruikt dat ze uiteindelijk niet meer bruikbaar waren. En die Russen, dat is op zich wel aardig om daar eens die analyse te doen. Het Russische leger, dat denkt niet. Dat is niet de bedoeling dat het denkt. Zo is het leger niet opgebouwd. In het Russische leger krijg je een bevel en je voert dat bevel uit. Heb je de middelen, dan gebruik je dat. Wordt het kapotgeschoten, jammer. Als je het volgende bevel krijgt en je hebt de middelen niet, dan kan je het niet uitvoeren. Dan zit je goed. Zo werkt het Russische leger. En het Russische leger is, omdat het een dictatuur is, zich altijd aan het inlikken bij de grote baas. Dus je moet niet te veel afwijken en niet te veel initiatief nemen. En zeker niet te populair bij je mannen worden, want dan ben je een concurrent van de grote baas. Nou, je moet je daar veel meer inlikken om omhoog te komen, maar je kan ook bij de verkeerde dat doen. En ja, dan kan het zijn dat een andere fractie jouw kopje kleiner maakt. Dus in dat Russische leger, als je officier bent, moet je heel voorzichtig acteren. En vooral doen wat je gezegd wordt, dan kan je het minst overkomen. Oekraïense leger is heel anders. Die zijn heel voorzichtig met hun manschappen en met hun materieel. Want ja, hoeveel heb je? Hè? En het Oekraïense leger heeft het geluk dat ze iedere keer aanvulling krijgen vanuit het westen. Voor wat betreft ook het materieel. Munitie, ja dat is duidelijk, maar dat heeft Rusland nu ook. Maar met name materiële stukken, dat is van belang. En Oekraïne krijgt ook steeds moderner spul. Dat terwijl Rusland steeds verder teruggrijpt naar oude spullen die ze nog hebben staan. Maar dat raakt dus allemaal wel op. En 82 artilleriestukken is echt een gigantische hoeveelheid die kapot is geschoten. Dus het kan zijn dat ze zich daarin vergissen, maar ja, ik weet het niet. Verder, in totaal zijn er 1100 MLRS-systemen kapotgeschoten. Anti-aircraft, dus luchtafweer, zijn er al 861 systemen kapotgeschoten. En er zijn ook al 359 Russische vliegtuigen neergehaald en 326 helikopters. Dat zijn gigantische aanvallen. Nou, aantal drones dat er naar beneden is gehaald is 11.305. Russische drones. Maar ja, het probleem is, dat zijn kleine en dat zijn grote. Dus dat is een beetje lastig. Maar ook het aantal kruisraketten, 2300 zijn er neergehaald. En dat zijn dan degenen die neer zijn gehaald. Dat zijn niet degenen die nog het doel hebben geraakt. Dus er zijn er zoveel afgeschoten. Op een gegeven moment moet het bijna wel op zijn. Nou ja, dan de verschillende auto's. Maar daar zitten dus ook civiele auto's bij die militair gebruikt zijn. Daar praten we over 19.000. Ja, dat is enorm, maar er zijn natuurlijk heel veel civiele voertuigen. Alleen die zijn militair gezien vaak minder goed in te zetten, omdat het terrein zich daar niet toe eigent. Dan speciale gereedschappen en middelen, bijvoorbeeld graafmachines en dergelijke, 2300. En Oekraïne stelt dat ze nu 533.000 voor Rusland vechtende soldaten hebben uitgeschakeld. Dat kan zijn dood, dat kan zijn zwaar gewond, dat kan zijn gevangen genomen. Het probleem is, ben je gewond, dan kan je opnieuw ingezet worden. Ben je gevangen genomen, kan je ingewisseld worden, kan je ook weer terugkomen. Dus het is niet zo dat er dus 533.000 helemaal weg zijn. Sommigen komen weer terug en ja, als ze dan weer geraakt worden, dan worden ze dubbel geteld. Maar goed, dat is dus het probleem waar je een beetje mee zit. Het geeft wel aan dat Rusland
een gigantische hoeveelheid aan mensen verloren heeft. En ook dat heeft alles te maken met, ja, je krijgt een bevel, je moet aanvallen. Je doet dat met alles wat je hebt en je ziet wel wat er terugkomt. Zo werkt dat bij de Russen. En ja, vooral niet denken. Goed, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!